Man veroordeeld voor jarenlang misbruik van zijn stiefdochters en niet iedereen juicht een tolvrije tunnel toe. Maar we beginnen bij de harde lockdown. Sinds deze week moeten alle scholen, alle niet-medische contactberoepen, sportscholen, theaters en niet-essentiële winkels hun deuren sluiten. Het nieuws dat er een harde lockdown aan zat te komen zorgde maandag nog voor extra drukte in de Zeeuwse winkelstraten. Ze hadden het eerder steviger aan moeten pakken eigenlijk. Met die Zwarte Vrijdag is natuurlijk ook een probleem geworden achteraf. Wat voor voorraadje gaat u halen? Sigaretten. Het zat eraan te komen, dus alleen versnelling. Ik had eigenlijk vanaf woensdag verwacht, maar het gaat vannacht in, zeggen ze. Ja, ik kan natuurlijk ook hondenvoer bij de Jumbo en zo kopen, want dan blijven we open. Maar hij is gek op speciaal vlees, dus ik denk, daar sla ik dan toch nog maar even in. Ik kijk nog even voor knauwstaven, ja, allemaal net wat extra voor de hond. Hij mag niks tekort komen. In Oost-Soeburg kwam het nieuws hard binnen bij Claudia. Ze opende vorige week nog haar nieuwe winkel. Jullie vrienden, we gaan open. Het is de dag. Maar die moet nu vrijwel direct weer dicht. Ik voel me echt verdrietig, sorry, ik heb er niet zoveel woorden voor. Ik dacht, oké, ik ga mijn webshop per 1 januari klaarmaken, maar sowieso moet ik zo snel mogelijk doen, ja. Verschillende zelfstandige ondernemers vrezen voor het voortbestaan van hun winkel. Zoals deze eigenaar van een kledingzaak in Zierikzee. Je kan natuurlijk heel veel online shoppen bij allerlei grote bedrijven en dat soort dingen. Maar de kleine ondernemingen zoals ik kom daar heel moeilijk tussen. Dus ik heb wel zoiets van, als mensen willen dat wij niet hier uit het stadsbeeld gaan verdwijnen, dan zullen ze ons toch een beetje moeten gaan helpen. De lockdown leidde ook tot veel onduidelijkheid onder de winkeliers. Want wanneer is je winkel nou essentieel en mag je open blijven? Er waren creatieve ondernemers die van die verwarring gebruik maakten. Zoals deze parfumeriewinkel in Zierikzee. We waren vanmorgen druk bezig om een afhaalpunt te maken. Zodat klanten toch al hun mooie kerstcadeaus voor onder de boom kunnen reserveren. En dit toch kunnen afhalen. Maar die creatieve oplossing wordt niet getolereerd. Net kregen we al bericht van de handhaving dat wij alleen de producten mogen bezorgen. Dus dat we geen afhaalpunt mogen zijn. Om de hoek is de HEMA wel open. Het is natuurlijk ook een kledingzaak zo gezegd. En ook belag en brood verkopen ze daar wel. Maar dat heel die HEMA open is, dat had ik niet verwacht, nee. Ik had al even op internet gekeken en ik dacht de HEMA is volgens mij open. Want ik had foto's besteld, dus ik ben er erg blij mee. Wat voor verbazing zorgt, is dat slijterijen de deuren geopend mogen houden. Zij vallen onder de essentiële winkels. Ja, dat voor sommige mensen misschien wel, voor mij niet. Maar het is wel handig dat ik nu alsnog een cadeautje kan kopen, ja. We hebben er is een motie aangenomen op 28 oktober. Waarin staat dat naast de supermarkten ook slagerijen, slijterijen, groentewinkels gewoon open mogen zijn. Kaasboeren. Dus ja, wij mogen open zijn. Dat geldt dus niet voor de Zierikzeese winkel. Die ondernemer ziet de kerstomzet in rook opgaan. Buikpijngevoel, ja zeker. Zeker met de drukste periode om dan dicht te moeten zijn. Die kwam al hard genoeg aan. Woensdag scherpte het kabinet de regels aan. Alleen winkels die meer dan 70% van hun omzet halen uit essentiële producten mochten open blijven. En voor een sector waar de harde lockdown niet tot onduidelijkheid leidde, maar voor wie het wel onverwachts kwam, was het onderwijs. Vanaf woensdag moesten zij dicht en online verder gaan. En dat in een week waarin er nog toetsen moesten worden afgenomen en er nog allerlei kerstvieringen op het programma stonden. En die werden allemaal in allerijl naar voren geschoven. Ik zou zelf wel een ster willen zijn. Vanmorgen hebben we optredens die we eigenlijk al 2 weken, sinds Sinterklaas weg is aan het oefenen zijn, hebben we opgenomen. Met filmpjes. Daarnaast hebben wij kerstkaarten gemaakt, waarvan 1 mee naar huis gaat. En de andere hebben we of hier in de buurt uitgedeeld of zijn meegegaan met ouders die in de zorg werken. En vandaag zijn we bezig met onze kerstlunch. Voorlopig krijgen de kinderen, buitenom de vakantie, thuisonderwijs. De leraren kijken alweer uit naar het moment dat iedereen weer naar school mag komen. Je hebt het vak gekozen om fysiek met kinderen te werken. En dan thuisonderwijs komt. Maar het liefst gewoon hier op school. Nou, ik vind school altijd wel leuk en ik mis mijn vriendjes en vriendinnetjes dan. Dan ga ik ook wel mijn vriendjes missen. Ik vind het gewoon leuk om op school te zijn en om met mijn vrienden te spelen. En de scholen blijven in principe tot maandag 18 januari dicht. Het kabinet kijkt nog of de scholen eerder geopend kunnen worden. En dan gaan we nu door naar het andere nieuws van deze week. De
De 47-jarige man uit Aardenburg, die jarenlang de 2 minderjarige dochters van zijn vriendin misbruikte, is door de rechtbank veroordeeld tot 8 jaar celstraf en tbs met dwangverpleging. Het OM eiste eerder 6 jaar cel met tbs. Verdachte is vrijgesproken van 3 van de 13 feiten. Het verwijt dat verdachte met de bewezen verklaarde feiten wordt gemaakt, leidt echter tot de conclusie dat de eis van de officier van justitie voor wat betreft de op te leggen gevangenisstraf door de rechtbank niet als voldoende wordt beoordeeld. Het zijn feiten die voor de slachtoffer, dat waren nog jonge meisjes, die hebben echt blijvende gevolgen. Die meisjes zijn daardoor ernstig beschadigd. Die zullen daar waarschijnlijk hun hele leven lang last van blijven houden. En verdachte heeft samen met de moeder van die meisjes die feiten gepleegd alleen maar vanwege zijn eigen seksuele genot. En heeft daarbij niet gedacht over wat het voor die meisjes betekende. En de rechtbank vindt dat echt meedogenloos. Nu zullen veel mensen denken, ja, 8 jaar cel en tbs. Ik vind dat die man gewoon 20 jaar moet opgesloten worden. We weten niet hoe lang die uiteindelijk opgesloten zal zijn, want tbs is in beginsel oneindig. Het moet elke 2 jaar beoordeeld worden. Dan wordt gekeken of die stoornis er nog steeds is, of er nog steeds gevaar voor herhaling is. En als dat zo is, wordt de tbs verlengd. Dus we weten niet wanneer hij vrijkomt. Met deze uitspraak is de zaak nog niet ten einde, want de moeder van de 2 zusjes staat ook terecht. Haar zaak wordt apart behandeld en start op 5 januari met een voorbereidende zitting. De 3 Walcherse gemeenten gaan samenwerken om rellen tijdens Oud en Nieuw te voorkomen. Dat hebben Middelburg, Veere en Vlissingen afgesproken naar aanleiding van rellen eerder deze week. Die begonnen op maandag in Vlissingen. Naar aanleiding van de toespraak van premier Rutte trokken enkele jongeren naar het Stadhuisplein. Daarbij moest vooral het stadhuis het ontgelden. Relschoppers vernielden een deur en staken vuurwerk af. En dinsdag ging het in Oost-Soeburg mis. Zo'n 50 jongeren lieten toen een spoor van vernielingen achter in het dorp. Daarbij werden ruiten ingegooid en een container in brand gestoken. Ook hier werd er vuurwerk afgestoken. 3 jongeren zijn aangehouden, 1 iemand vanwege het oproepen te komen rellen en 2 in verband met baldadigheid en vanwege het bezit van vuurwerk. Ook zijn er bekeuringen uitgedeeld. En woensdag was het weer onrustig in het centrum van Vlissingen, waardoor enkele tientallen jongeren vooral vuurwerk werd afgestoken. Daarbij is 1 iemand aangehouden en de politie roept ouders op om met hun kinderen te praten over de rellen en het gebruik van illegaal vuurwerk. Opnieuw is een lid van de Zeeuwse Statenfractie van Forum voor Democratie opgestapt. Ilko van Hoeken uit Hulst, hier op eerdere beelden, wil niet verder onder Thierry Baudet en begint voor zichzelf. Hij gaat zich mogelijk aansluiten bij een andere fractie in de Staten, maar niet bij Pro-Zeeland, waar 2 andere voormalig Forumleden in zitten. Van de oorspronkelijke 5 leden van de fractie zijn nu alleen fractievoorzitter Fred Walravens en Martin Bos nog over. Zij zeggen in een verklaring Thierry Baudet nog volop te steunen. Kinderen met complexe problemen moeten veel te lang wachten op zorg, concludeert het Sociaal Cultureel Planbureau. Ouders van kinderen met ernstige psychische problemen moeten voor hulp en behandeling aankloppen bij de gemeente. En dan duurt het soms maanden voordat er iets gebeurt. Hoe lang heeft hij nu al geen behandeling? Vanaf de zomervakantie. En daar ben ik best wel verdrietig over, want je raakt steeds verder. Je zoon raakt steeds verder en dat zie je, maar je kan niks doen, want je wordt niet geholpen. Het is wachten op uitkomsten van overleggen tussen deskundigen, wachten op overleggen van de gemeente, wachten op een beslissing die na maanden vergaderen valt. Ondertussen verergeren de problemen. Dan moet je je bij voorstellen dat hij suïcidaal is. Hij wil heel graag dood, hij wil er niet zijn. Hij zit verschrikkelijk rot in zijn vel en dat is eigenlijk al 8 jaar zo. En dat gaat zich dus uiten in dat hij hier niet wil zijn. Hij maakt alles kapot. Smeert met ontlasting, plast in zijn broek, slaapt niet. Hij wil anderen pijn doen, hij wil zichzelf pijn doen, hij loopt weg. De enige hulp is in de tussentijd de zorgboerderij, waar haar zoon elke week komt logeren. Ook daar zien ze dat het achteruit gaat. Met het jongetje is het alleen maar slechter gegaan. Is het echt een afglijdende schaal. En er zijn heel veel mensen die met goede intenties daar heel veel tijd en aandacht in hebben gegeven, maar zonder resultaat. Hoeveel hulpverleners hebben zich met hem bezig gehouden? Dat loopt tegen de 40. Ja. En dat vind ik wel heel erg. En dan denk ik, ja, als je al die 40 hulpverleners bij elkaar optelt en iedereen die zich ermee bemoeit, want je zit soms aan tafel met
12 mensen die zich ermee bemoeien, die kosten allemaal geld. Dan denk ik, ja, dan had je nu al wel een mooie behandeling gehad. Een waterhoofd. Dat is een waterhoofd aan kosten die uit de zorgpot betaald wordt. Wat te weinig oplevert. Ik hou nu wel echt de gemeente mede verantwoordelijk voor wat er nu gebeurt. Als er vandaag of morgen iets gebeurt, dan wil ik hun reactie heel graag zien. Als er wat gebeurt? Nou, hij is suïcidaal. Hij heeft hier vorig jaar met steekmessen staan zwaaien. Ik wil dood. Er gebeurt meer. Ja, ik heb een ander jongetje hier, die heeft 2 jaar moeten wachten. Is 2 jaar ook niet naar school geweest voordat hij een plekje kreeg bij Emergus. Verantwoordelijk wethouder Doorn van de gemeente Middelburg wijt de problemen aan de bureaucratie. In een reactie zegt de wethouder dat ze is gebonden aan het systeem en de contracten die zijn afgesloten met de zorgverleners. Daardoor kan ze niet zomaar toestemming geven voor een behandeling buiten Zeeland, omdat met die zorgverleners dus geen contracten zijn afgesloten. Uiteindelijk is er nu toch een plekje gevonden voor de jongen uit dit item, want na de kerstdagen kan hij terecht in Barendrecht. En de Middelburgse politiek reageert ondertussen geschokt op het maandenlang uitblijven van hulp. De ChristenUnie heeft inmiddels schriftelijke vragen gesteld aan het college van BMW. De verontwaardiging is raadsbreed. Reacties lopen uiteen van schokkend, buitengewoon triest tot dit mag niet gebeuren. En burgemeester De Klerk van Gent roept Zeeuwen op om niet te komen funshoppen in zijn stad. In België zijn de winkels juist net weer open. De Klerk waarschuwt nu omdat Belgen tijdens de lockdown in hun land ook de grens overstaken om in Nederland te komen winkelen. Dat is absoluut niet goed. Dat is echt te vermijden. En vandaar dat we nu ook samen goed hebben afgesproken om echt samen die boodschap uit te dragen. Doe dit niet wederzijds. Dit is echt belangrijk. Het is een vorm van solidariteit. Mocht deze oproep niet werken, dan kunnen er volgens de burgemeester grenscontroles worden ingevoerd en forse boetes worden uitgedeeld. Niet alle Zeeuws-Vlaamse bedrijven juichen een tolvrije Westerschelde-tunnel toe. De komende maanden wordt in opdracht van het Rijk onderzoek gedaan naar de economische gevolgen van een gratis tunnel. Voor het ene bedrijf pakt tolheffen gunstiger uit dan voor het andere. Dat zou ook een economische groei brengen in ons bedrijf. En niet alleen in ons bedrijf, maar voor alle bedrijven denk ik in Zeeuws-Vlaanderen. 6 jaar geleden startte Roos Agababian samen met haar man dit transportbedrijf in Terneuzen. Wat begon met 1 busje is nu uitgegroeid tot een veelvoud daarvan. Maar door de tol wordt de groei naar eigen zeggen belemmerd. Nu op het moment zijn wij ietsjes duurder dan bijvoorbeeld de bedrijven aan de overkant. Want wij moeten die tol berekenen. En dat is voor veel potentiële klanten minder interessant. Maar ook met bestaande klanten levert de tol problemen op. We hebben bijvoorbeeld rieten aangeboden gekregen van PostNL zelf bijvoorbeeld. Maar het was niet aantrekkelijk voor ons om die ritten uit te voeren. De tolkosten mochten namelijk niet doorberekend worden. En dus zien zij het liefst dat de tunnel tolvrij wordt gemaakt. 5 kilometer verderop in Sluiskil ziet dit transportbedrijf dat anders. Hier willen ze dat juist niet. Want zij hebben de ervaring dat de concurrentie vanwege die tol wegblijft. Iemand in de buurt die zocht kraanauto's. En wij konden op dat moment niet vlug leveren. Of op hetzelfde moment. En die belde naar iemand in het Rotterdamse. En die had wel kraanauto's. Nou, die kwam niet naar hier omdat hij de tunneltolkost niet kon doorberekenen. Want dan zou zo'n klant liever op u wachten. Die hebben uiteindelijk ook gewacht op ons. Op die manier blijft het werk dus in de regio, zo is bij dit bedrijf de overtuiging. En er speelt nog iets. Ik ben bang, gaan ze de tol eraf halen, had waarschijnlijk de wegenbelasting naar boven voor Zeeland. Want ze zullen ergens het geld vandaan moeten halen. Links of rechts. En de minister verwacht uiterlijk in maart de eerste resultaten van het onderzoek bekend te kunnen maken. Stapels eten en verzorgingsproducten bij het Scheldemond College in Vlissingen. De middelbare school zamelde de afgelopen weken spullen in voor de voedselbank. En het liep storm. Het lijkt een achtbaan waar je instapt en waar je tussendoor niet meer uit kan. We hebben hier dagen gestaan, iedere morgen tassen vol. Leerlingen kwamen van alles brengen. Soms een hele big shopper vol. Op een ander moment kwam een leerling waarvan je weet, hij of zij heeft het eigenlijk niet zo heel breed thuis, komt toch wat brengen. Ja, dat vinden we echt fantastisch, dat het een actie is van heel de school. Harde woorden in provinciale staten waar opnieuw werd gesproken over uitstel van het project Waterdune. Dit unieke natuurproject bij Breskens had eigenlijk in 2014 al klaar moeten zijn.
Maar nu blijkt zelfs eind volgend jaar, dus 7 jaar later, mogelijk nog niet haalbaar. Het moet een van de paradepaardjes van Zeeland worden. Vakantie- en natuurpark Waterdune bij Breskes. Er is al zo'n 200 miljoen euro ingegaan, grotendeels Europees geld. Het unieke van dit project is de zee, die via deze getijdenduiker de polder bij Breskes in en uit gaat stromen, waardoor er bijzondere getijdennatuur zal ontstaan. Maar er zijn nog veel technische vragen over deze getijdenduiker en er zouden meer testen nodig zijn. Het project loopt vertraging na vertraging op en nou is er zelfs een kans dat eind 2021 niet gaat lukken. Daar namen de Staten vandaag geen genoegen mee, zelfs niet de coalitiepartijen. Hoe lang kan het nog doorgaan? En hoe lang mag het nog doorgaan? Want er komt weer een jaar bij. En toen ik van de week zat voor te bereiden, dacht ik aan het liedje. Stil maar, wacht maar, alles komt goed. Nog even volhouden en waag het niet om eind volgend jaar met een geks 2022 te komen. Maar gedeputeerde Anita Pijpeling kan niet beloven dat Waterdune eind volgend jaar klaar is. Ja, als ik echt de waarborgen kon geven, dan had ik u nu gewoon besluiten meegedeeld. Ja, zover zijn we nog net niet. En ik begrijp het zo goed, uw vraag. En toch ga ik het niet meer doen dan dit. Maar met name SGP en VVD zeiden 2021, oké, eind 2021. En dan moet het echt wel klaar zijn. En die garantie kan u niet geven. Nou, ik kan hem niet geven, maar ik wil het ook niet. En dat heeft meer te maken, niet dat ik er geen vertrouwen in heb dat we dat niet gaan halen, want dat heb ik namelijk wel. Maar op het moment dat je echt concreet gaat iets noemen van een datum of een moment en je haalt dat net niet, dan is het weer zo'n teleurstelling. Ja, u zei tijdens de discussie over Waterdune, hoe lang kan en mag dit nog doorgaan? Wat bedoelde u daarmee? Ja, dat gaat eigenlijk over de hoofdvraag. Elk jaar horen we veel dezelfde boodschappen. En het is nu 2020 en wat mij betreft is dit het laatste jaar dat we dezezelfde boodschap hebben gehad. En daarom heb ik ook echt duidelijk de vraag gesteld, hoe lang mag dit nog duren? We zijn met een heel innovatief project bezig wat internationaal heel veel aandacht krijgt. En dan maakt het ook wel dat je af en toe een terugval hebt. Dat heeft dit project ook zeker gehad. Dat is zo, dat kan ik ook niet ontkennen, wil ik ook niet ontkennen. Maar we zijn nu echt in de laatste periode aangekomen. Een mysterie is het, want wie heeft de kerstboom bij de Sluiskiltunnel neergezet? Op 11 meter hoogte. Een paar keer goed knipperen, maar hij staat er toch echt op het kunstwerk vlak voor de tunnel. Hij staat er al sinds dinsdagavond, maar niemand lijkt te weten wie dat nou gedaan heeft. Ik reed gisteren naar mijn werk en ik moest hier op Goegos zijn. En ik dacht, zie ik het goed? Er staat gewoon een kerstboom op die ring. En kennelijk brandt er s'avonds ook een lampje in. De gemeente Terneuzen is blij met de boom. Als gemeente motiveren we het ook echt om burgerinitiatieven te starten. Nou, dit is gewoon een initiatief gewoon zelf helemaal gedaan. Nou, dat is toch op zich wel geweldig. De gemeente gaat de boom niet zelf weghalen, maar verwacht wel dat hij er binnenkort vanzelf afvalt. Ja, die gaat de kerst dus niet halen. En zo zijn we weer bij vandaag en helemaal rond. Een fijne avond voor nu en tot morgen.